Ja, de meeste mensen kennen de aandachtstoornis ADHD wel. Over ADD is een stuk minder bekend. Sterre Hunvi uit Uden merkte hoe weinig boeken er over deze stoornis zijn en ze besloot er zelf maar één te schrijven. De boekpresentatie van Leven met ADD is volgende week zaterdag 23 februari. Sterre, welkom. Dankjewel. Waarom was je op zoek naar een boek over ADD? Begin vorig jaar zijn mijn man en mijn zoon gediagnoseerd met ADD. En toen zijn we op zoek gegaan naar informatie en toen bleek dat er eigenlijk heel weinig boeken zijn. En je wilt weten wat er aan de hand is. Weet jij het verschil tussen ADD en ADHD? Ja, ADHD, dan de grote kenmerk daarvan is dat iemand heel erg druk is en impulsief. En iemand met ADD is dat juist niet. Die is heel rustig, heel teruggetrokken, kan heel dromerig zijn, afwezig. En dat merkte je ook bij je man en bij je zoon? Ja, dat was heel erg bij hun te zien. Waar uit het zich in? Hoe zag je op een gegeven moment van, hé, er is iets aan de hand? Ze kunnen beide heel erg dromerig zijn. Dan zitten ze gewoon, ze zitten ergens en ze zijn in gedachten met 10.000 dingen bezig. Alleen ze staren voor zich uit en ze horen niks. Dus als je iets zegt tegen ze of zo, dan reageren ze nergens op. Dan zitten ze elders met hun gedachten, andere prikkels. Ja. Want daar heeft ze mee te maken. Want je schrijft ook het boek over je man en over je zoon. Ja. Vertel er eens iets over. Ik heb in het boek beschreven hoe het is om te leven met iemand met ADD. Zowel een kind als met een volwassene. En onze hele zoektocht naar antwoorden. Van hoe leef je nou met iemand? Wat kom je tegen? En hoe ziet het er dan uit? Ja, hoe leef je met iemand met ADD? Ja, anders. Ja, er zijn heel veel dingen waar je toch rekening mee moet houden. En in het begin, voordat je weet dat het ADD is, denk je nog heel vaak van, nou, als we het er vaak genoeg over hebben, dan veranderen ze wel of ze kunnen het wel aanpassen. En op het moment dat je weet dat het ADD is, het is een aandoening. En waar hou je daar rekening mee? Bijvoorbeeld? Nou, dat ze heel dromerig zijn. Ik laat ze gewoon heel vaak ook gewoon zitten. Dat ze gewoon even hun moment mogen hebben. Ze maken een wanorde van alles. Ik probeer in het huis alles op te ruimen, te zorgen dat ze het weer terug kunnen vinden. Ze raken heel veel dingen kwijt. Mijn man is zijn sleutels eigenlijk iedere dag kwijt. Omdat, hij legt ze ergens neer ergens en ondertussen neer, en weer met andere dingen bezig. En dan is hij weer kwijt wat is. Bevat het boek alleen ervaringsverhalen of ook praktische informatie? Nee, het is een gedeelte is het algemene informatie over wat is ADD nou en waar komt het vandaan. Daarnaast natuurlijk een ervaringsverhaal, hoe het is om te leven met een kind en met een echtgenoot met ADD. Ja. En er staan heel veel tips in. Van wat je kunt doen. Ja, precies. Ook nog tips over medicatie. Want ik kan me voorstellen, ADHD, daar is medicatie voor. ADD ook? Ja, ADD is ook medicatie voor. Alleen die medicatie werkt alleen op het stukje aandacht. Dus dat betekent dat ze zich dan beter kunnen concentreren waar ze op dat moment mee bezig zijn. Dus dat is heel fijn als je aan het studeren bent of aan het werken bent. Het doet echter niks aan dat je dromerig bent of dat je teruggetrokken bent. Nee, dat blijft. Dat blijft. Maar daar is niks aan te doen. Voor de actiemoment. Stel dat jij jouw kind een opdracht zou geven om naar boven te gaan. Ja. Hoe gaat dat? Ja. Op het moment dat ik mijn kind of mijn zoon dan een opdracht geef van ga naar boven, doe het raam open en neem de vuile was mee naar beneden. Mm-hmm. Nou, dan zal hij naar boven gaan en dan komt hij boven en dan ziet hij zijn Playmobil en dan gaat hij daarmee spelen. En dan is hij de rest van weg. De opdracht alweer helemaal kwijt. Ja. Voor wie is dit boek bedoeld? Eigenlijk voor iedereen. Dus voor mensen die ADD hebben, zullen een hele hoop herkenning erin hebben. En mensen die daarmee te maken hebben, dus als je een kind hebt met ADD of partner hebt, dan is het ook heel fijn om dat te lezen. Ja, een stuk herkenning is sowieso al fijn. Ja. Nou zag ik net dat het in een grotere lettertype is. Dat is dat bewust? Ja, heel veel mensen met ADD hebben ook leesproblemen of dyslexie. Dus dat is bewust gekozen voor een groter lettertype, zodat ze het gewoon ook makkelijker kunnen lezen. Ja. Ja. Is er nog heel veel onbegrip vanuit de maatschappij? Ja, van ADD is heel weinig bekend. Dus op het moment dat je nu tegen iemand zegt, ik heb ADD. De meeste mensen zullen niet weten wat het is. Dus op het moment als je dan uit gaat leggen van, het heeft te maken met dat je moeite hebt om je aandacht ergens bij te houden. Dan zie je dat heel veel mensen al vaak denken van, nou ja, zo moeilijk is dat toch niet. Dan kun je toch wel even toezetten. Maar zo werkt het gewoon niet. Er zit veel meer achter. Nee, want dat schijnt echt lastig te zijn. Ja. Hè? En dat is alleen door dat wegdromen. Wat voor consequenties heeft het?
Dat het heel moeilijk is om met iemand te praten. Op het moment dat je een gesprek aan het voeren bent, zoals wij nu bijvoorbeeld doen, dan zijn hun gedachten alweer met andere dingen bezig. En dat betekent ook dat ze opeens ergens anders over gaan praten. Of midden in een gesprek opstaan en de vaat gaan uitruimen, omdat ze opeens denken van, oh ja, dat moet ik nog doen. Ja, ja. Dus het is heel moeilijk om een gesprek te voeren van begin tot eind over Dat kan iets. Natuurlijk in werksituaties of schoolsituaties tot rare, tot onbegrip leiden. Ja, ja. En merk jij wel dat op het moment dat je het aangeeft, wat er is, hè, of jouw man of je zoon, mm-hmm. dat er makkelijker mee omgegaan wordt? Ja. Ja, zeker. Op het moment dat de omgeving weet waar het aan ligt en waar ze rekening mee moeten houden, dan zie je dat er veel meer begrip bestaat. Dat ze snappen van, hij gaat niet expres weg. Het zit gewoon zo in hem. En begrip is een heel schoon en groot goed. Absoluut. Dankjewel. Jouw roman komt er ook nog aan, heb ik gehoord. Ja, maar daarover een andere keer. Ja.